Reinder Posma uit Oud-Wâld is bezig met een boek over verhalen uit de oorlog die bad binnen in Verwedderen-deel. Dit wordt het 2e deel van de reeks. Tijdens zijn werk als leraar begon er al met het verzamelen van verhalen. Toen ik in Dokkum op school zie het in de leraar, die zei de geschiedenis al uit bedacht erdoor. Dus had het de eerste bedenking wie ik in ben, maar Spaker Beb even vragen om wat informatie, wat die weten. Als ze nog wat documenten hadden, nou, namen ze dat mee. Ja, dan begint te verzamelen. En dat spreekt er ben het allermeest om wat bij de achterhoofd bij Paken en Bebbe gebeurd is. Want ja, die kennen ze en dat is het verhaal van Paken. En dan maken ze kopieën van de documenten die ze meenemen. En dan krijg je ding, dan begint een ziekje. En dan alles van tegen in de oren en dan staat hij in afvallen. Dus zeiden van nou, we kunnen het wel te boek zetten. Dat was eigenlijk het idee van mijn vrouw, om dat te doen. Nou, dat houden we die in. En zelf drukken laten en verkeerpje. En een jaar later in we deel 12. En dan kom je meestal niet zeggen, nou wij weten wel wat, we hadden wel wat. En zo gaat dat. Het is een sneeuwbaleffect. Als meestal bij mij hele traumatische ondervindings. Dan willen ze het er misschien net over hebben. Hoewel ik dat net altijd een regel is, want ik ga meestal, als ik ze bel je, dan vertellen ze het mij altijd, willen ze het zondag hier net onder ben verteld hebben. Want dat is er dichtbij. En ik stond er verder van af. En omdat wij er zo lang met handen binnen, weten wij een beetje wat er speelt en wat het ook gaat. En dat viel ze heel gauw. En het allerwichtigste daarin is dat je een vertrouwensboom krijgt. En dat die er is, ja, dan komen dingen boven tafel die ze er nog nooit verteld hebben. En dan zei ik van, nou, wat doen we nou? Want in feite maakt dit in het verhaal en in het boek. En dan kom je op bij het te weten. En nou, dat het dan maar, want ze moeten het allemaal een keer weten. Posma is op zoek naar informatie over een bijzondere foto. We hebben vrij recent een foto gekregen van het verzet, de verzetsploeg van Marm. En iemand die erop zit, dat is Stallinga, Gerrit Stallinga. En we hadden die foto dan ook van zijn zoon. Dus die kon correct zeggen dat in mijn huid. Ja, en daar wordt niet erop staan en we hebben de naam net van. En als ze ding weten en er wat op zeiden kunnen, nou dan gaan we dat graag. Want dan hebben we dat plaatje ook weer compleet.